Jullie hebben gehoord, hè? Wat er met de buurjongen is gebeurd. Ja, mam. Laat nou maar. Nee, niks laat maar. Jullie mogen nooit, maar dan ook nooit met vreemden meegaan. En ook nooit iets van vreemden aannemen. Je ziet welke enge dingen dan kunnen gebeuren. Hebben jullie dat goed begrepen? Neem dus nooit geen snoepjes aan. Ja hoor. Hé, kom eens. Ja, ik bedoel jou. Hier. Dat is voor jou. Wat heb je daar nou? Oh, niks. Hoe kom jij daar nou weer aan? Wat zit erin? Kijk, mam, het zijn allemaal snoepjes. Laat mij eens kijken. Zo, wat veel. Die ga je toch niet allemaal alleen opeten, hè? Er wordt hier helemaal niks op gegeten. Van wie heb je die gekregen? Van de meneer in de vrachtwagen. Zomaar. Ja, zomaar. Hoe kan dat nou? Je krijgt toch niet zomaar van een wildvreemde zak snoep? Jij bent toch niet bij die man in die auto gaan zitten, hè? Vertel op, wat moest die man van jou? Helemaal niets, mam. Helemaal niets. Ik heb ze echt zomaar gekregen. Ik ruik niks bijzonders. Toch is het vreemd dat je zak snoep cadeau krijgt. Misschien was die man wel gewoon aardig. Laat mij er maar eentje proeven. Nee, er wordt hier helemaal niks geproefd. We nemen geen enkel risico. Esther, gaan wij je boodschappen doen? Ja, mam. Haal je even de tas uit de keuken? Ja, mam. Bruno, tot straks. Dag, mam.